De zinnen hier het dreig, meest bewolkt uit, maar wel simmertemperaturen. Koud is het net, maar wel vochtig en zoel. Joen en vannacht eerst nog een droge periode, vannacht buiig. Maar ik kom eens op tonger en dat gebied maar buien kan ik wel eens listen blijven en er kan wel eens flink wat wetter vallen, misschien ook wel hagel. Temperaturen om bij de tredje, misschien 14 graden heen, een milde nacht. En de wind, wat uit verschillende richtingen waait, ik denk dat er wat meer uit het zuidwesten en het westen waait. En die zal zwak of matig wijzen. En dan op naar morgen. Morgen wordt daar maar een paar buien in de maand en na een lange droge periode, ja waar de joen of iets later, een gebied maar rein wat vanuit het noordwesten over de zinnen komt te liggen. De temperaturen binnen morgen nog altijd passend bij de simmer, 20 tot 23 graden. En als de zin het wat langer volhoudt, nog een graadje eiger. De wind zuidwest en die zal matig en vrij krachtig wijzen. Misschien wel even wat sterker. En dan op naar het fruitsjoch. Sneeuw, sneeuw en manje. Sneeuw, een meest of hielendal droege dag, wat zo'n licht buiken wijzen met de grootste pad van de dag droeg. De zinnen erbij en wat koeler, zo'n 17 graden. En op sneeuw, zo'n 16 graden, ik een koele dag, maar wel droeg en zinnen. En manje, ik alweer een dag maar zo'n zonnetje of 18 graden. En een droege dag, maar flink wat zinnen. En dat droege waar kan ik een beetje wel eens even terugzetten. We moeten morgen maar weer even in het waarsje.